De reparatie van de scheur in de Westerschelde-tunnel zorgt voor een logistieke nachtmerrie voor ziekenhuis Zorgzaam. 700 mensen die er werken, komen van de overkant. Wij willen wel heel graag dat onze medewerkers, onze dokters, op tijd bij ons zijn om patiënten te kunnen helpen. Dus onze grootste zorg zit in die reistijden aan het begin en aan het einde van de dag. En verder in deze uitzending. Bijna geen jerrycan meer te krijgen. En verdachten nu herkenbaar in beeld. Goedenavond. Het vooruitzicht van een dichte buis van de Westerschelde-tunnel 4 maanden lang volgend jaar levert veel bedrijven en organisaties hoofdbrekens op. Zo ook de Zeeuwse ziekenhuizen. Hoe krijg je al je personeel op tijd aan de overkant en je patiënten? En wie draait er eigenlijk op voor alle extra kosten die de ziekenhuizen maken in die periode? Wij denken eigenlijk niet dat wij dat moeten betalen. Een kleine 10 miljoen euro. Dat zijn de kosten waar Zorgzaam rekening mee houdt als de Oostbuis volgend jaar 4 maanden gesloten blijft. Dat zit hem deels in het mislopen van omzet. Als patiënten van de overkant, een paar duizend per jaar, niet in het ziekenhuis behandeld kunnen worden, loopt het ziekenhuis inkomsten mis. Ja, dan gaat het over een paar miljoen op zijn minst. Als het gaat over de personeelskosten, schatten we in dat al die extra reistijd alleen al, dan heb ik het nog niet over hotelovernachting en dat soort zaken, maar de reistijd alleen al, dat het over zo'n 5 miljoen voor die 4 maanden gaat. En dat kan de zorgorganisatie zelf niet opbrengen. Zorgzaam is erover in gesprek met de provincie en de Westerschelde-tunnel. Ook voor ziekenhuis ADRZ heeft de tunnelafsluiting gevolgen, maar die zijn minder groot. Bij het ADRZ werken zo'n 70 mensen uit Zeeuws-Vlaanderen. Bij Zorgzaam werken zo'n 700 medewerkers van de overkant. Een kleine 500 daarvan moet echt door de tunnel om hier in het ziekenhuis of op een andere zorglocatie te werken. Ik ben Fiona van Herwijnen. Ik werk in Zorgzaam ziekenhuis op de hartkatheterisatie en ik rij gemiddeld 3 keer per week door de tunnel. Thuiswerken is voor deze verpleegkundige geen optie. Wij zijn het enige dottercentrum in Zeeland. Dus wij zijn het enige centrum wat mag behandelen bij een acuut hartinfarct. Dus het is van groot belang dat wij op ons werk kunnen komen. En jullie patiënten ook natuurlijk. Ja, die ook. Ja, zeker. Ja. Dus ook voor de spoed is het belangrijk dat die er doorheen kan komen. Over die spoed maakt bestuurder Hendrik zich geen zorgen. Daarvan denk ik dat de afspraken met de tunnel echt heel goed zijn. Door het vrijhouden van de rijbaan voor blauw licht, zoals het dan heet. Dus verwacht ik eigenlijk voor spoedvervoer van patiënten dat dat het misschien wel het minste probleem geeft. Want dat krijgt altijd voorrang. Overige patiënten, ja, daar zal dus ook de reistijd van toenemen. Dus wij zullen ook kijken in de komende maanden. Ja, kun je afspraken naar voren halen? Kunnen afspraken misschien wat naar achteren? Of kunnen we meer met digitale middelen nog wat betekenen? De grootste zorg van Zorgzaam zit bij het personeel. Tijdens de reparatie gaat de Westerschelde-tunnel werken met een reserveringssysteem en kunnen er ieder uur maar maximaal 800 auto's door de tunnel. De verwachting is dat zorgpersoneel daarbij voorrang krijgt. Ook kijkt Zorgzaam naar gezamenlijk busvervoer voor personeel. De logistiek is enorm. En dat betekent, wij willen wel heel graag dat onze medewerkers, onze dokters, op tijd bij ons zijn om patiënten te kunnen helpen. Dus daar zitten wel onze grootste zorg zit in die reistijden aan het begin en aan het einde van de dag. Uiterlijk 1 mei moet er meer duidelijk zijn over het reserveringssysteem en kunnen de ziekenhuizen aan de slag. Aan het eind van de zomer wil Zorgzaam duidelijk hebben hoe ze het gaan aanpakken volgend jaar. Ook Veere heeft zich schuldig gemaakt aan slavenhandel, vergelijkbaar met Middelburg en Vlissingen. Blijkt uit een onderzoek in opdracht van de gemeente Veere. Het gaat om een periode van meerdere eeuwen, schrijft de onderzoeker. Ook vanuit Veere vertrokken schepen met slaven en het speelde een actieve rol in de West-Indische Compagnie. Middelburg, Vlissingen en de provincie boden excuses aan voor hun rol in de handel in slaven. Daarover is in Veere nog geen beslissing genomen. Het dagelijks gemeentebestuur zegt al wel een vaste financiële bijdrage te willen leveren aan het kenniscentrum Slavernijverleden dat kort geleden is opgericht. Wie er zo eentje wil hebben, moet snel zijn. Jerrycans in Zeeland zijn namelijk bijna niet meer te krijgen. En dat komt door de hoge brandstofprijzen. En we gaan massaal naar de zuidenburen om deze vol te tanken. Ja, normaal staan hier zo'n tientallen jerrycans. En op het moment hebben we maar gewoon 1 5 liter nog en een 10 liter op voorraad. En dat is het. De oorzaak ligt dus bij de stijgende brandstofprijzen. Steeds meer mensen zoeken goedkopere alternatieven en steken de grens over naar België om daar te tanken. Met jerrycans nemen ze extra benzine mee terug. Enorme run op de jerrycans. Zeker omdat de brandstofprijzen zijn omhoog gegaan. Waardoor mensen dus massaal jerrycans inslaan. Om dat te gebruiken om dat tot
tot de brandstof goedkoper te halen. Ja, dan gemiddeld meestal 15 per maand dat we verkopen. En inmiddels is dat nu gewoon echt verdubbeld. Zeker 30 dat er per maand uitgaan. Ja, en gek genoeg draaien Vlaamse tankstations inmiddels juist verlies. Hoe dat precies zit, lees je in de app en op de site omroepzeeland.nl. Dan de dagelijkse update van verkiezingsnieuwtjes. Op Noord-Beveland zijn 2 informateurs aangesteld. Bekende namen: Letty Demmers, oud-politiechef, en Jacqueline van den Heel, oud-Kamerlid voor de VVD. Er is voor 2 gekozen omdat op het eiland 8 fracties in de raad zitten. Dus het wordt geen makkie. En dan naar Vlissingen. Daar is Anita Pijpelink benoemd tot verkenner. Oud-gedeputeerde en oud-Kamerlid voor GroenLinks PvdA. Opnieuw ophef over de proef van de Zeeuwse reinigingsdienst om GFT-afval te controleren met camera's. Dat gebeurt in de gemeente Rijmerswaal. Daarmee wordt gekeken of mensen geen andere dingen tussen het GFT-afval weggooien. Maar mag dat allemaal vanuit privacy-oogpunt? Advocaat privacyrecht Cora Blaak denkt dat de ZTD en de gemeente Rijmerswaal te voorbarig van start zijn gegaan met de proef. Als je zoiets gaat opzetten, zo'n proef, of daadwerkelijk zo'n onderzoek echt een besluit om dat te implementeren, dan zul je dat eerst aan de achterkant goed moeten hebben vastgelegd. Want op basis van de AVG, de privacywetgeving, moet je als gemeente, want uiteindelijk is de gemeente die een afvalbeleid heeft, moet je dat ook vastleggen van hoe is mijn beleid, welke middelen zet ik daarvoor in en heb ik erover nagedacht dat dat wel proportioneel is. Pas dan kun je wat mij betreft ook met zo'n proef starten. En niet denken, nou een proef is minder spannend dan dat ik het daadwerkelijk ga implementeren. Ik ga maar beginnen en ik zie wel waar het schip strandt. Als gemeentes over zouden gaan tot handhaving, kunnen ze niet zomaar boetes uitdelen. Het staat aan de openbare weg en jij hebt ook niet de camera op je eigen container gericht om te kijken of iemand anders er wat ingooit. Dus op het moment dat ze dan daadwerkelijk zeggen, jij krijgt hier een boete voor, ja, dan kun je zeker die discussie krijgen van, heb ik dat wel gedaan? Hoe weet jij als gemeente zo zeker dat niet iemand anders het heeft gedaan? Dus daar kan je best procedures over verwachten. De ZTD laat in een reactie weten dat er geen persoonsgegevens worden gebruikt, maar alleen adresgegevens. En dat er volgens hen, volgens de regels, wordt gewerkt. De foto's van verdachten die Zeeuwse ouderen zouden hebben opgelicht als nepagent of nepbankmedewerker zijn vanaf vandaag overal herkenbaar te zien. Begin deze maand begon de politie de campagne Game Over, waarbij ze de gezichten van 100 verdachten onherkenbaar vertoonden. Van degenen die zich in de tussentijd hebben gemeld, zijn de foto's offline gehaald. Van de rest zijn de foto's nu dus voor iedereen te zien. Ben jij een van deze 100 oplichters? Zo startte begin deze maand de jacht op criminelen die ouderen oplichten door zich voor te doen als bankmedewerker of politieagent. Onder de naam Game Over werden de geblurde beelden van 100 verdachten vertoond. 8 van hen waren actief in Zeeland. De slachtoffers zijn oudere mensen uit Sluis, Terneuzen, Middelburg, Vlissingen en Schouwen-Duiveland. Ik praat erover verder met Mercy Kamermans. Ja, Mercy, hoeveel van die 100 onherkenbare verdachten zijn nu herkenbaar gemaakt? Nou, 21 van hen hebben zich zelf gemeld of zijn herkend. Ja, dan blijven er nog 79 over die vanochtend vroeg allemaal herkenbaar online zijn geplaatst. Nou, van de 8 verdachten in de Zeeuwse zaken had niemand zich gemeld. Dus die waren vanochtend ook allemaal te zien. Maar het gaat vandaag echt heel hard. Want 3 van de 8 hebben zich inmiddels wel gemeld of zijn herkend en zijn inmiddels offline gehaald. Ja, en nou laten wij ze toch nog steeds onherkenbaar zien. Waarom is dat? Ja, ten eerste zien wij het gewoon echt wel als de taak van de politie om verdachten op te sporen. En het is ook nog eens zo, je ziet het zoals vandaag, het gaat zo hard, dat kunnen wij gewoon bijna niet bijbenen. Als wij dat op televisie of online vertonen, dan moet er weer heel snel iemand af als er weer iemand herkend is. En de politie spreekt dan ook echt van een groot succes. Ja, we zijn tot op heden zeer tevreden over deze campagne. Ongeveer 1/5 van het totaal aantal verdachten heeft zich nu gemeld. En dat is dus alleen maar op basis van geblurde beelden. We hopen natuurlijk dat op het moment dat die beelden dus herkenbaar getoond worden, dat er nog meer mensen herkend worden of zichzelf komen melden. Dat de gezichten van zoveel verdachten overal te zien zijn, is uniek en mag niet zomaar. Het tonen van herkenbare beelden of onherkenbare beelden is echt een van de zwaarste opsporingsmiddelen die we als politie hebben.
Dus daar gaan we ook niet zomaar over 1 nacht ijs. Daar wordt uitgebreid onderzoek aan gedaan. En uiteraard is ook het Openbaar Ministerie daarbij betrokken. En wordt er echt gekeken of het daadwerkelijk iemand is die betrokken is bij die zaak. En of diegene dus ook echt onomstotelijk de verdachte is. Want ja, beelden op internet, social media, die gaan er niet zomaar meer vanaf. Dus we willen echt zeker weten dat we de juiste verdachte tonen. Ja, maar als je nog even terug naar die Zeeuwse zaken. Die slachtoffers zijn dus allemaal mensen op oudere leeftijd. Ja, de jongste is 75, dus ja, dat zegt wel wat. Dat is een vrouw uit Middelburg. Zij is slachtoffer geworden van bankpasfraude. Zij werd opgelicht voor €40.000 en raakte ook haar persoonlijke sieraden kwijt. Dus het zijn wel echt zaken die heel veel impact hebben. Ja. Nou, is het zo dat die verdachten die dus nog niet zich gemeld hebben of nog niet herkend zijn, die zie je nu overal op de website van de politie, sociale media, ook op grote billboards. Hoe zit dat hier in Zeeland? Nou ja, als je in de buurt van Terneuzen woont, dan kan het je eigenlijk niet ontgaan. Want daar zijn dus ook digitale borden, vooral in de buurt van winkelcentra. En daarop is 1 specifieke verdachte te zien die in Terneuzen actief was. Dus als je daar woont, hou je ogen open, zou ik zeggen. Dankjewel, Mercy. In de vroege uren was het nog wat nevelig. Daarna werd het zonnig, maar er bleef ook steeds sluierbewolking te zien. Het werd 12 tot 15 graden vandaag. Morgen andere koek, dan veel bewolking en een stevige zuidwestenwind. De temperatuur die daalt wat, maar de dagen erna wordt het nog een stuk kouder met buien. Maart roert zijn staart en april doet wat het wil, dus het kan nog alle kanten op. Maar we hebben in ieder geval een heel klein stukje lente al gehad. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond en heel graag tot morgen.